1997 is het Europese jaar tegen racisme. Wij zijn naar Races en Beat It gegaan en het was erg leuk, want wie waren daar? Gabber Piet en Ray van Too Limited, weet je al, een jaar geleden. Party Animals waren er. Nou, ga zelf maar even kijken. Ik heb even van de natuur genoten, zeg maar. Van de natuur genoten. Ja. Wie ben je eigenlijk? Ik ben Eva. Van? Van Scholieren Televisie van Amsterdam. Ah. Maar waarom interviewen wij een MC Links dan? Nou, ik wil jou ook interviewen. Nou, ik zou zeggen, lanceer de vragen. Oké, wat vind jij van Races and Beat It? Denk je dat het helpt? Ja. Vertel, waarom helpt het? Omdat het van tevoren een enorme hoop landelijke publiciteit krijgt. Herman Brood is tof. Dat is de meest geaccepteerde junk van Europa volgens mij. Want iedereen in Nederland die vindt het geweldig. En op een of andere manier, hij is de enige die gewoon op de buis drugs kan en mag gebruiken. Ja, en als die man zich daar beter bij voelt, dan moet hij het zelf weten. Ik ken hem dan persoonlijk. En ik vind Herman Brood wel een topper. Want het is een heel aardig mens ook. Ah, ik ben een gabber van de eerste generatie. Ik mag het je best vertellen, ik ben 31. En, nou, dat zou je niet zeggen. Dankjewel, dat is echt zo. Nee, maar ik ben 31. Ik ben van de eerste generatie Parkzicht Rotterdam gabbers. Maar ik vind dat het gewoon helemaal niet hoeft. Ik heb nog nooit bijvoorbeeld een pil geslit. Ik heb nog nooit iets gesnoven. Maar Is dat waar? Ja. Echt? Ja. Nee, hadden jullie dat nou gedacht? Nee, dat had ik nooit gedacht. Maar echt iedereen niet associeert gabbermuziek altijd en gabbers met drugs. Dat vind ik zo vervelend. Want nogmaals, in het concertgebouw gaat er ook een hoop om wat men niet weet. Maar gabbers zijn in principe wat dat betreft wat eerlijker. Die gooien gewoon de pillen in de lucht en die staan te happen. Maar in de mellow scene gaat iedereen heel sneaky even naar de wc en... Snap je? Nou, heb je nog iets toe te voegen? Ik weet niet wie er naar kijkt. Alle scholieren van Amsterdam. Dus die vinden jou heel interessant. Als je mij interessant vindt, nogmaals, ik zal in eerste instantie vertellen wat gabber inhoudt. Gabber betekent respect. Dat betekent respect voor andere mensen, andere meningen, andere muziekstijlen. Nogmaals, gabber betekent vriend. Ga niet stoer lopen doen op feesten. Ga niet voetbal associëren met gabberhouse en hardcore, want dat heeft er absoluut niets mee te maken. Be hard, be rough and have respect. Not white, not black, not yellow, not purple, just human. Gabber, respect. See ya. Big up. Nou, dat vind ik een hele mooie. Hartstikke bedankt. Nee? Perfect, perfect. Tot ziens, dag. Joe. Wat anders en niet over racisme. Wat vind je op al die gabberparties en even wat? Het wordt veel ecstasy gezien. Wat vinden we daar? Drugs wordt in elke scene gebruikt. Maar voel je nou echt beter? Wij gebruiken het niet meer. Kijk, ik bedoel, ik heb vroeger wel gedaan. Ja. Maar ja, het is niet dat je het nodig hebt of zo, maar ik weet niet, je voelt je... Het is een heel ander. Ik kan wel zeggen, ga het proberen, maar dan geef ik het verkeerde voorbeeld. Het is gewoon, je voelt je veel hechter en iedereen die denkt toch hetzelfde. Ja. Goed, het is voor je eigen. Ja. Jij wil het wel, de ander wil het niet. Ik kan het ook. Maar zou je het leuker vinden als zo'n Hellraiser party of weet ik veel wat, gewoon helemaal zonder ecstasy is? Lijkt je dat het rond? Ik denk dat het net zo leuk zou vinden, want de sfeer die blijft wel hetzelfde. Maar wel. Ja, denk je niet dat een sfeer anders wordt als mensen helemaal nuchter zijn? Nou, misschien dat ze wat terughoudender zijn. Ja, het gaat wat langer. Langer kosten om contact te leggen tussen twee mensen. Nee. Met een pilletje op gaat het natuurlijk heel snel. Je kan nou gewoon iets langer duren, maar in je eentje naar een feest gaan en dan einde van de avond is de hele zaal je vriend. Tenminste, in bewijs van spreken.
En dat zal dan allemaal wat stugger gaan, gewoon zo, ja, als het in het gewone leven gaat. Ja. Maar wegdenken kan je dat niet, want het is er gewoon. Ja. Het is gewoon een feit en het wordt gewoon overal gedaan, zelfs bij de hardrockers dus. Doe maar kijk. Maar dus maar. Drie log ze lang. Maar dus maar. Je ziet de letter die log ze. Nog meer, ze hebben nog eens drie log ze. Maar dus maar. De geest die eeuw. Die nam me goed voor. Ze kwam geen hem over de week. Nee, Stef, ik heb hem snijden, maar nog niet. Daar, daar. Zeven mochten, dat doet net die oogjes. Hoe ging het op het podium? Dat was echt lekker, was leuk, ja. Want je was samen met een band, samen met andere mensen, ging het goed? Ja, heel goed, ja. Wil je in de toekomst ook gewoon samen met mensen doorgaan, steeds verschillende mensen? Ja, het is wel zeker de planning om live verder te gaan, want het geeft je gewoon veel lekkerder gevoel. Ja. En dat heb ik altijd wel willen doen, maar ja, ik heb nooit de kans gekregen, omdat de mensen, toen ik met Tool in zat, die zagen dat niet zo. Ja. En nu heb ik gelukkig alles in eigen hand, dus ik kan doen wat ik wil. Je bent helemaal tevreden op dit helemaal moment? Helemaal tevreden, zeker, helemaal. Ja. Wat vind je ervan, van dit festival? Ja, ik vind dat ze dit elke weekend wel mogen geven. Elk weekend? Ja. Wow! Maar denk je niet dat het juist specialer blijft als het om het jaar is? Want als zeg maar iets ieder weekend is, gaat het misschien vervelen. Net zoals dat je ieder weekend naar dezelfde discotheek gaat, is op een gegeven moment ook niet leuk meer. Nee, maar als je naar diezelfde discotheek gaat, maar ze draaien iedere keer andere muziek. En dat is een positive vibe en mensen zeggen gewoon, ja, die vertellen ook en die leren de mensen wat het is. Ik bedoel, je kan niet veel genoeg zeggen dat racisme gewoon fout is. En dus eigenlijk zou jou het misschien ook, misschien zou je het dus leuk vinden als er dus een discotheek komt tegen racisme voor ieder weekend. Dat zou zoiets. Dat zou goed zijn. Nou, misschien kun je dat ooit eens openen. Nou, misschien wel. Gewoon, want kijk, dus inderdaad één keer per jaar, maar denk je dat het helpt tegen racisme? Denk je dat het echt tot de mensen doordringt? Kijk, als de mensen hier staan, zie je ze allemaal klappen, ze vinden het allemaal, staan er gewoon achter. Ja. En ik hoop gewoon dat als ze naar huis gaan, dat ze het niet vergeten, dat ze gewoon nadenken, dat ze gewoon weten van, ja, racisme is gewoon fout. En niet daarom zeg ik ook, het is jammer dat het één keer in het jaar is, want waarom zou het maar één keer per jaar moeten stilstaan bij racisme, weet je. Ja. Wil je iets tegen de Amsterdamse scholieren zeggen, want wij zijn van scholierentelevisie Amsterdam, dus tegen alle... Alle scholieren daar. Ja, van Amsterdam. Ja, ik hoop dat jullie allemaal kleurenblind blijven, want dat ben ik ook. En ja, hopelijk denken jullie niet alleen op deze dag aan racisme. En discrimineren jullie niet. En ook niet iemand die rood haar heeft of iemand die andere bedenkingen heeft of wat dan ook. Denk er gewoon aan. Het is heel belangrijk. Peace. Mooi. Is het leuk om voor Ray te dansen? Ja. Goede samenwerking? Hele goede samenwerking. Echt een hele goede samenwerking. En denk je dat dit... Dat altijd goed. Ja? Maar denk je dat dit ook helpt, dit soort dingen? Want Ray die zei bijvoorbeeld daarnet dat hij het leuk zou vinden als dit ieder weekend is. Lijkt jou dat wat? Denk je dat wel helpt? Ik denk dat elk weekend te veel is, omdat mensen zich gaan vervelen en omdat ze het voorspelbaar vinden. Ja. Dus dan nemen mensen dit niet echt meer serieus. En wat vind je? Leuk, maar wie ben ik? Hallo. Hoi. Ik zag je wel. Wij zijn jullie voor. Wij zijn van scholierentelevisie. Ja. Oké. Okay. Goed, wat vind je van Races and Beat It? Denk je dat het helpt? Ja, in ieder geval een dagje. Het is altijd goed om dat even te benadrukken dat het onzin het is. Ik zou zeggen beat a racist. Of racisme reet. Racisme reet is wel overkoepelend. Ah, en je persoonlijke omgeving, kan je daar nog iets tegen racisme doen? Ja, ik heb het niet in me, dus kijk, als je het om je heen merkt, zou je dus kwaad kunnen worden of zo. Maar eerlijk gezegd neem ik dat niet vaak waar. Dus kijk, al mijn favorieten zijn negers, op muziekgebied bijvoorbeeld, vooral dan. En mijn favoriete muziek is allemaal zwart. Dus ik kan er niet aan beginnen om zwart niet leuk te vinden. Nee, maar als iemand nou een racistische grap maakt, lach je dan? Daar word ik doodziek van. Ik heb mijn dochter laatst betrapt op dat ze er een maakte. Ik word dus nooit kwaad op haar. Toen ben ik een beetje kwaad geworden. Nee, want dan is voordat je het weet is de boot, hoe heet het, los aan. Ja, denk je bijvoorbeeld dat er... Racistische grappen vind ik heel storend. Ja.
En denk je dat er misschien op basisscholen ook al voorlichtingen moeten gegeven worden over racisme dan alleen maar de condooms? Nou kijk, ze zitten sowieso met allerlei kleuren bij elkaar in de klas, dus voor de kinderen is vaak racisme helemaal niet, ze weten niet eens waar je het over hebt dan vaak, weet je. Dus ik heb wel eens gezien dat men dan vroeg aan die kinderen, hoe is dat nou om met een Turk naast een Turk te zitten? Nou, dat was een ontgaan gewoon, dat zijn kinderen, maar ze van thuis, van hun huis uit kunnen ze het wel mee, dat ze het om zich heen horen, weet je. Gasten bij de zijn gauw hoeren en zo, en dan pikken ze dat op, weet je. Net zoals Duitsers mogen, die zijn toch ook helemaal verkeerd. En ja. Dat gaat ervan, dat kan generaties duren voordat het weer een beetje eruit gekankerd is. Ja. Denk je dat? Dat geloof ik wel. Maar jij denkt dat het uiteindelijk wel eruit gekankerd is? Totaal niet, voor geen meter. Dat echt elke racist zich een lul gaat voelen op een gegeven moment. Bij dit festival komt het eigenlijk neer op een leus. Iedereen die... Ja, zet zich in die zin af tegen racisme, dat ze gewoon zeggen, ja, racism beat it. Maar weet geloof je dat je meer zou kunnen doen? Hoeveel racisme hier op het veld zit en hoeveel racisten, weet je, dat weet je toch niet. Dat klopt, maar geloof je dat je niet meer met feiten moet komen en dergelijke, om mensen te overreden? Of is muziek toch gewoon een betere manier? Ja, je moet toch entertainment komen. Je kunt niet een hele dag tegen mensen aan gaan staan lullen over dat ze mis hebben. Dus, ja, muziek is een ideaal toch wel. De ideale manier van een boel mensen bij elkaar te krijgen. En dan, ja. Racisme reet. Ik heb het niet in mij, zei hij nog. En wil je nog even iets zeggen tegen de scholieren van Amsterdam? Want daar kijken alle scholieren van Amsterdam naar. Iets, een tip of een absoluut een zin die ze even te horen moeten krijgen. Besef. Luister naar Herman. Besef wel dat elke waarheid een leugen wordt indien gij erin hangen blijft. Of qua racisme, zou ik zeggen, ik accepteer je zoals ik ben. Dat is een racistische grap dan weer, hè? Maar de belangrijkste heb ik nog nooit ontmoet, dat is onze lieve koningin. Dat zou je graag willen een keer, de koningin ontmoeten? Ik zou met haar op het strand lopen, we zouden niets tegen elkaar zeggen. Dat is alles. Ik als ridder en zij als... Je wordt wel eens de meest geaccepteerde junk van de wereld genoemd. De wereld zelfs? De wereld zelfs, ja. Heb je daar iets tegen dat soort benamingen? Nee, dat is geheel juist. Ik zie dat als een kroon op het werk, een klein resultaat. Je bent er trots op? Nou, het is heel praktisch gewoon. Hartstikke bedankt. Veel succes. Laat die mensen op het gras even horen dat ze absoluut... Dankjewel. Even horen dat ze echt keihard het racisme eruit moeten rammen. Kill a racist. Als iedereen er een doodmaakt, dan... Nou, het zit er alweer op. Dit was HL Zoom Televisie. Ik hoop dat je het erg leuk vond. En ik hoop je ook de volgende keer weer terug te mogen zien. Nou, jij mij dan. En een hele prettige avond nog. Succes op school. Goed je best doen. En ik vertrouw erop dat jullie de volgende keer gewoon weer braaf voor de televisie zitten. Doei! All our words cannot express.